De onrieding werd veroorzaakt door een auto met erin 12 ouders van 24 en 39 jaar. De mannen hingen te volle dronken en rieden te hut. We weten alleen dat mensen zijn van, dat getuigen zijn dat ze hut rieden, dus ze op het erg hut rieden. En ook omdat die auto zo omheen kwam is op zo'n drempel, mat de snelheid wel behoorlijk best had. Maar nogmaals, we kunnen net precies zeggen hoe hut dat ze rieden. Waar van de beide mannen achter het stuur zitten had, is net duidelijk. Ze hadden het zinstriedige verklaringen over online. Mijn collega's binnen getuigen heel goed aan het verjaren, dus wat is gebeurd, wat hij hem zien. Dus ze proberen het plaatsje compleet te krijgen en zo hopen we erachter komen wie het rieden had. Het slachtoffer, Eelke Reitsma, wie al 46 jaar actief bij voetbalclub Blauw-Wit. Daarom had het bestuur van de vereniging besloten alle wedstrijden van Joert uit te lasten. Iedereen die kent hem heel goed, omdat hij al zoveel jaren vrijwilligerswerk deed hier bij de club. Heeft in commissies gezeten, zaalvoetbal, jeugdvoetbal. Hij was momenteel als commissielid bij jeugd betrokken. Altijd bereid om te rijden, dus elke zaterdag was hij hier. En dat betekent dus dat iedereen bij de club, niet alleen zeg maar, het bestuur, maar ook gewoon de mensen achter de bar in de theevoorziening, die hier de velden onderhouden. Iedereen kent Eelke. En iedereen is gewoon van slag. Ook de vrouwen Ben van Reitsma spelen bij de vereniging. De vrouwenteams dat zij hier zitten binnen van de moon op de club opvangen. De kinderen waren er, maar alle ouders zijn meegekomen. En dat geeft dus ook weer eens een keer de impact aan. En de kinderen waren, dat sterkt ons dat het een goede beslissing was. Die hadden daar ook behoefte aan. En dat is een heftige bijeenkomst geweest, maar wel een goede. Voetbalvereniging FVC, maar waar het Blauw-Wit de accommodatie deelt, had de vlaggen heel Stockholm en voor het voetbaljen een minuut stil te houden.